For best viewing experience, be in a quiet room or use headphones. And if you enjoy this content, please like and subscribe. Zo is elk woord niet meer bedacht, maar beleefd. En daar begint bewustwording. Dus nu neem je maar klakkeloos aan wat iemand zegt. Iemand zegt iets en jij interpreteert het. Jij hoort niks. Kun je horen? Volg je dit? Je interpreteert het. Je moet eerst zien, dan gaan we al kijken, dat je de woorden interpreteert. En weet je wat ik daarmee bedoel of niet? Dus je maakt er iets van. Je vormt ze, je kneedt ze tot iets. Tot weerkennis. Volg je? Je propt het weer in een of andere hersencel en maakt het tot ik. En jij snapt het of je snapt het niet. Je kan er iets mee of je kan er niets mee. Zo werkt het. Maar dat is niet hoe het is. En voor degenen die steeds meer zich verbinden met dit, merken dat het een hele andere taal is dan gewoon maar even klakkeloos even een rekensommetje maken. De taal die gesproken wordt is er een om bewust van te worden. En dat kan natuurlijk niet met de mind, want als we dat met de mind zouden doen, word je helemaal gek. Want dan moet je overal over na gaan denken. En wat doen jullie nu met bewustwording? Overal over nadenken. Ja, want als ik ga sporten, dan moet ik eerst dat haltertje doen. En dan na een maand zie je ze allemaal uit de sportschool lopen. Gratis en voor niks. Waarom? Ze zijn allemaal heel enthousiast begonnen. Ja, ze voelden de drive. Maar wie was die drive? Wie was dat? Dat is heel snel weg. Want de mind heeft een hele korte spanningsboog van opletten. En als het hem gaat vervelen en het gaat niet krijgen wat het zoekt, of het wordt een beetje moeilijk, dan peert hij hem. Maar dat is helemaal niet interessant met bewustwording. Dat is helemaal niet interessant met dit. Dit is juist goed als het moeilijk wordt. Juist als het moeilijk wordt, komen we bij iets wat immens is in onszelf. In die moeilijkheid zit tevens de kracht en de liefde en de wijsheid verscholen. Maar de mind zegt, lastig, niet naar luisteren, wegwezen hier, moeilijk. Ja? En zoals ik naar een sportschool ga, ik moet overal bij nadenken, want ik wil dit, ik heb een doel in mijn hoofd natuurlijk. Want ik ben mind en ik heb een doel. Maar hoeveel bereiken dat doel? En hoeveel staan onder een gigantische stress met zo'n doel? Het zijn er niet veel die dat doen. Het is niet vol te houden. Maar met bewustzijn, dan denken we niet meer. Dan is er geen gedachte. Dan is er gewoon wat er is. En je bent niet aan het denken, ik wil dat resultaat. Maar je bent gewoon bezig. Er zit geen enkele agressie of dwang in. En dat heeft natuurlijk een oneindig uithoudingsvermogen. Dat heeft niet eens geduld, het is gewoon. Je doet het.